Woensdag 15 maart mochten we naar de stembus voor de Provinciale Statenverkiezingen. Wie in een van de Utrechtse gemeenten ging stemmen, kon zomaar commissaris van de Koning Hans Oosters tegenkomen. De CDK ging woensdag tijdens de openingstijden van de stembureaus langs bij 26 stembureaus in alle 26 Utrechtse gemeenten. Ook kwam hij kort op bezoek in Renswoude. Met zijn bezoek wilde hij de vrijwilligers van het stembureau bedanken en wilde hij laten zien dat stemmen er echt toe doet. Ik kom hier vandaag even kijken bij het stembureau hier in Renswoude. Er wordt vandaag gestemd voor de Provinciale Statenverkiezingen en voor de waterschapsverkiezingen. En als commissaris van de Koning ben ik natuurlijk ontzettend nieuwsgierig of er veel mensen komen stemmen en wat ze zullen stemmen. Want uiteindelijk kiezen de mensen ook vandaag in Renswoude een deel van de Provinciale Staten die ik mag voorzitten. Ja, heel leuk. De commissaris van de Koning die is alle gemeenten aan het langs gaan. En voor hem staat vooral centraal op te roepen om te stemmen. En tegelijkertijd ook al die mensen die vrijwillig hier nu bij het stembureau zitten, om die ook te bedanken voor het werk wat ze vandaag allemaal verrichten. Probeert u ook met deze tour zogezegd om te benadrukken dat stemmen belangrijk is? Ja, een beetje wel. En natuurlijk doe ik het ook om belangstelling te tonen voor alle mensen en alle vrijwilligers die de stembureaus bemensen. Dat is heel belangrijk werk. Fijn dat er zoveel mensen zijn die dat willen doen. Dus ik ben vanmorgen in mijn eigen woonplaats begonnen. Al om 7:30 mocht ik ook mijn eigen stem uitbrengen. En ik ga alle 26 gemeenten rond. Precies wat u zegt, om te zeggen stemmen is belangrijk. Maar ook wel een beetje om de mensen te bedanken die dat belangrijke werk vandaag doen. Ik eindig om 8:50 is de planning op het provinciehuis in Utrecht. En daar is ook nog een stembureau. Dus daar kan ik dan net nog 10 minuten bij zijn. En dan zal ik samen met de burgemeester van Utrecht in de loop van de avond de eerste prognoses aangeven wat de uitslag van de stemming is. Dus het wordt een spannend moment vanavond. Nu wordt er gestemd voor de Provinciale Staten en het waterschap. Wat voor invloed hebben beide organen op de gemeentelijke politiek? Nou, best heel veel. Zeker als het gaat bijvoorbeeld naar de discussie van de windmolens, die ken je nog wel. Provincie Utrecht heeft het voornemen, het gedeputeerde staten, om een inpassingsplan te maken. Dus dat zal echt gevolgen hebben voor onze inwoners. Dat zou betekenen dat er hier windmolens gewoon geplaatst worden, terwijl onze raad heeft gezegd, nou, wat ons betreft niet is voorlopig. Maar het gaat bijvoorbeeld ook over hier de N224. Dat is onze weg die dwars door het dorp heen gaat naar de veiligheid. Maar ook wij willen heel graag daar toch een andere routing in, zodat het ook leefbaarder wordt voor de gemeente Renswoude. Dus daar hebben we de provincie echt bij nodig. Tegelijkertijd hebben we natuurlijk ook de discussie in het buitengebied. Hè? Hoe gaat het straks met de toekomst van onze boeren en het buitengebied? Nou, daar gaat de provincie ook over. Die hebben daar straks ook een flinke vinger in de pap als het gaat over hoe gaan we straks een oplossing bieden voor het stikstofprobleem. En hoe gaan we met onze boeren om? En ik vind dat wel heel erg van effect te hebben hoe dat de provincie samengesteld is. Dus ik ben ook echt heel erg benieuwd naar de uitslag. Ik mag natuurlijk de nieuwe Provinciale Staten gaan voorzitten. En om al een beetje te kijken hoe die nieuwe Provinciale Staten bijvoorbeeld een nieuw college van gedeputeerde staten, een dagelijks bestuur gaan kiezen, heb ik voor vrijdagmiddag om 3:00 alle lijsttrekkers uitgenodigd om eens van hen te horen hoe zij naar de uitslag van de verkiezing kijken en wat ze van plan zijn, bijvoorbeeld ten aanzien van een collegevorming. Het bezoek van de commissaris van de Koning, het is ook wel denk ik leuk om zo'n iemand even hier te mogen ontvangen. Ja, en dan moet ik ook zeggen, wij hebben een ontzettende fijne commissaris. En dan is het ook leuk dat hij daar ook dat hij laat zien dat hij begaan is met ons. En het is die interesse, dat doet ons ook gewoon goed. Het is ook niet niemand, hè? Het is echt de commissaris van de Koning. Dus het is eigenlijk ook een beetje mijn baas. En ik vind het heel erg fijn dat hij dan deze interesse toont.